Van de morgen kwamen de beelden met de vrachtwijn aan uit Barcelona. Daarna waren de gigantische gevaters voorzichtig op haar plak zetten. Het is van staal, makker van binnen en daaromheen zit al je polyester. En voordat we dus het spul uit de auto konden halen, moest alles wat we in Barcelona verzetten hebben, hier weer loshellen worden. Dat hebben we niet. Ja, dat kost wat tijd, maar veiligheid is echt belangrijk. Maar de nieuwe blikvanger bij het station, meiderwijze. Ze is aangenaam verrast. Ik vind ze zo mooi. Vanaf het restaurant zag ik ineens een hele mooie beeld. Ik oh wauw, dat is echt geweldig. Ja. Ik vind ze schitterend. Ik vind ze hartstikke mooi. Het is wel wat oors, hè? Dat zul je niet voor. Je bent wel binnenholtjes volgens mij. Oh nee? 2 binnenholtjes in die. De beelden maakt deel uit van een project waarbij het in alle Friese steden een fontein komt. En deze beelden binnen eens fontein. Uit de groen, rondom de beelden, komt mist wanneer het aanzetten wordt. Mooi, ja. Zo kom je dan toch nog weer een beetje terug bij het Elfsteden, bij het statement van Friesland natuurlijk. Hè? Ik kreeg oren in, de zinnen erop. Ik vind het heel mooi. En ik hoop dat het al wat skin bloedt.